Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit met passie. En vandaag passie voor retranchement en voor de KLM 100 jaar. En daarom is aangeschoven Erik van der Roodsenaar. Erik, van harte welkom. Dankjewel Jan. Retranchement, hoe ben je daar zo terechtgekomen? Mag ik dat vragen? Dat is de liefde geweest. Ik heb een lieve vrouw leren kennen in Tilburg, maar ze kwam oorspronkelijk uit Zeeuws-Vlaanderen. Toen kwam opeens de kans om een huis te kopen in retranchement. We dachten, ja, we gaan gewoon proberen. En dat is gelukt. En hoe lang is dat geleden? Dat is in 1994 geweest dat we dat huis kochten. Ja, en voordat je retranchement, waar ben je geboren? Ik ben een Goudse kaas, ik ben in Gouda geboren, maar we zijn al heel snel naar Amsterdam verhuisd. Dus mijn jeugd heb ik in Amsterdam doorgebracht. En dat ligt eigenlijk niet zo ver van Schiphol af, hè? Ja, dat ligt er vlakbij. Ja, en vandaar de passie van de... Ja, daar is het al begonnen. Eigenlijk mijn ouders zijn er uiteindelijk verhuisd vanwege het geluid, want toen kwamen er langzaamaan dus de eerste straalvliegtuigen en dat was echt overdonderend. Voor mij overdonderend in de zin dat ik het gewoon geweldig vond. Dus in de naschool met vriendjes op de fiets naar Schiphol en we hadden een mooie plek in het hek gevonden waar een gat in zat. Dus daar glipten we dan door. En werd je dan niet gelijk teruggestuurd? Soms wel, ja. Soms wel. Dan kon je linea recta, moest je je zakken leegmaken en dan kwam er een fietssleuteltje en een kauwgompje uit. En ze dachten natuurlijk dat je bommen mee had. Oh ja. Ja. De security was nog niet zo sterk als nu hoor. Nee. Want er kwamen er ook wel eens gewoon doorheen en dan kon je bij die vliegtuigen kijken. Ja, dat vond ik geweldig. En dan mocht je ook in de cockpit en zo? Ja, die mannen die er werkten, nou, die maakten het niet uit natuurlijk. Jongens, willen jullie een keer in de cockpit kijken? Ja meneer. Ja. Dat mocht hem. Vandaar die passie ontstaan. Ja, toen is het eigenlijk wel begonnen, want om de paar minuten komen die vliegtuigen daar binnen. Ja, dus dan, ja. Maar uiteraard ben je vanuit Amsterdam gaan studeren. En welke studierichting? Ja, ik ben naar de kunstacademie gegaan in Den Bosch. Dus in Brabant heb ik mijn opleiding gedaan. En welke richting? Illustratie. Je hebt vrij schilderen, beeldhouwen, daar zat er ook keramiek en mode zelfs. En grafische vormgeving heb ik illustratie gedaan. En hoeveel jaar is dat? De totale opleiding is 6 jaar. Eerst heb je een algemeen jaar, een heel ruim jaar. Daar heb ik ook beeldhouden gedaan, allerlei druktechnieken, etsen en litho's en tot aan zeefdruk toe. Maar mijn interesse lag toch wel bij dat tekenen, echt het tekenen, bijna als ambacht in plaats van als kunstenaar. En in 1994 ben je in een retranchement gaan wonen. Ja. En hoe heeft dat zich vertaald in opdrachten? Ja, feitelijk kun je dat vak vanaf een onbewoond eiland doen, zou ik maar zeggen. Zeker nu heb ik mijn opdracht besproken met de opdrachtgever. Ga ik gewoon thuis eraan verder. Schetsen gaan een keer heen en weer. Vroeger deed ik dat vaak ook, dat je toch nog even een keer terug gaat naar die opdrachtgever en dan het zo aan tafel bespreekt. Nu gaat het heel vaak via de mail en dan krijg je commentaar op. Soms gaat het dan in extra stappen, dan heb je 5 stappen nodig wat anders in 1 stap kan, omdat de ander begrijpt het niet precies. Maar terwijl zit je aan tafel, dan kun je desnoods ter plekke nog schetsjes maken van bedoel je dit, bedoel je dit. Nee, maar ik bedoel eigenlijk ook te zeggen van je hebt opdracht gekregen van gemeente Sluis. Ja. En heb je een illustratie gemaakt van het oude retranchement. Ja, eigenlijk een reconstructietekening van een retranchement zoals het gebouwd was, zoals het aangelegd is. En dat is natuurlijk ook het leuke van tekenen, vind ik. Dat is nu ook niet te fotograferen. Het bestaat niet meer. Zo kun je met geschiedkundigen, we gaan hier om tafel zitten, hoe zal het geweest zijn? Het is natuurlijk een interpretatie, het is nooit precies zo was het, want dat kun je niet meer terughalen. Ja, maar en zo hebben we dus een tekening van jou van het oude retranchement. Ja. En we hebben ook een nieuwe, van het nieuwe retranchement. Ja, eigenlijk van precies hetzelfde standpunt is daarna ook een tekening gemaakt van hoe is dat nu? Dat mensen ook kunnen zien wat er nog resteert van die oude vesting, want dat zijn best nog hele grote stukken, maar ook wat er veranderd is. Het is natuurlijk veel voller, het Zwin is helemaal afgedampt, we liggen niet meer aan zee nu. Dus. Ja, en dan zeer karakteristiek in retranchement is de molen. Ja. En daar heb je ook aan gewerkt, hè? Ja, er zaten een paar dingen in. Ik wilde altijd wel een opengewerkt vliegtuig, maar een opengewerkte molen, dat leek me ook geweldig. En dat zat bij deze opdracht zat het erin. Want het is die tekeningen zijn allemaal voor het molencentrum in retranchement. Molencentrum, dan denk je, waar is dat dan? Dat is een klein kotje wat naast de molen staat, dat is zomers is dat toegankelijk. Maar dat was een beetje gedateerd en ze wilden een nieuwe tekening en dus daar die tekening van de molen ook gemaakt. Dus eigenlijk een driedimensionale tekening op schaal, Ja. Die maak je dan Ja, feitelijk wel. Ja. Oh ja. Je kunt natuurlijk in die tekening is de voorkant eraf gehaald bij wijze van spreken. Je kijkt er doorheen. Je ziet dus heel het molenwerk, de vang, alles. Je kunt zien hoe die werkt. En Bram Voogd, die is daar de molenaar, die gaf mij de sleutel en kijk maar. Dus als ik iets niet helemaal snapte, dan ging ik terug de molen in.
En dan kon kijken je of het precies klopt. op schaal... Ja, dan kon je helemaal- zelfs met de maatlat nog nameten. Of het is ongeveer zo hoog als mijn hoofd. Dus Ja. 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 Nou, helemaal goed. En zo heb je ook de passie voor de KLM. Kun je daar even iets van vertellen, hoe dat je aan die illustraties begon? Ja, vliegtuigen was natuurlijk sowieso mijn interesse. En het was ook heel leuk dat ik voor het Rijksmuseum een keer een opdracht kreeg. Rijksmuseum Amsterdam? Rijksmuseum Amsterdam. Zo. Geweldig. Die hebben een vliegtuigje, dat is 100 jaar oud. Dat is aangekocht en dat is heel lang gerestaureerd. En dat staat nu op zaal, maar dan zie je alleen de buitenkant. En het is aardig om daar natuurlijk ook te zien wat het spannende van het vliegtuig zit aan de binnenkant. Hoe is het gebouwd en hoe hebben ze dat toen 100 jaar geleden kunnen maken, zodat de lucht in kon. En die tekening, die hebben we ook. Hè? Ja, ik heb hem hier. Ja. Tamelijk precies werk. Zullen we hem samen even voor de kijkers omhoog houden? Ja, een beetje zo dan in zie je een verband met de beetje, reflectie. Geweldig, op dit formaat, dit is het origineel, dus op dit formaat is hij getekend. Ja, helemaal goed. Ja, en het aardige is dat er iemand, die heeft daar met zijn team 12 jaar aan de restauratie gewerkt. Ze hadden geloof ik 3 paar vleugels, dus daar hebben ze de beste hebben ze eruit genomen. Het linnen is allemaal opnieuw eroverheen gedaan. Sommige houten delen zijn nagemaakt. Het zijn natuurlijk 100 jaar oud. Dus. Hetzelfde geldt voor die motor. Dus de motor heb je ook 3-dimensionaal nagetekend? Ja, dat kwam eigenlijk daarna. Het is nu ook uitgegeven als een boekje precies over dit vliegtuig. Op zaal hangt die grote tekening die je net gezien hebt, dat mensen ook kunnen zien hoe ziet het er van binnen uit. Maar in het boekje wordt ook hoe stap je in, hoe vlieg je ermee. Dus feitelijk eigenlijk bijna een handleiding om met het ding op stap te gaan. Ja. En die motor zit er ook bij. En hoeveel tekeningen van de KLM heb je nu gemaakt? De KLM, dat is het project daar. Ik dacht eerst, ik ga 100 tekeningen maken, want ze bestaan 100 jaar. Dat gaat misschien niet lukken, want dat is toch een beetje 100 veel. jaar? Ja, volgend jaar, hè? 100 jaar, ja, in hè? 2019 bestaan ze 100 jaar. En wat was je plan dan, om het even goed te Ja, zeggen? ik heb hier een voorbeeldje. Vrienden van mij hebben de vormgeving alvast gedaan, dus een beetje een dummy. Er zijn nu zo'n 25 tekeningen klaar, van verschillende types, uit verschillende tijden, vooroorlogs en naoorlogs. Het aardige leek mij om daar een heel boekje van te maken. Je kunt zien de hele historie van de vliegtuig, want dit is een oud Constellationtje. Vertel. Dat is toch geweldig? Ja, lijkt mij ook. Het zijn eigenlijk dezelfde stermotoren nog als die motor voor het tweedekkertje van het Rijksmuseum. Alleen dan veel groter. 9 cilinders en nog een keer 9 cilinders in 2 rijen. 2500 pk keer 4, dus ongelooflijk. En 560 km per uur. Nou, dan had KLM natuurlijk wel een winnaar in huis. Hè? Ja. En Wat is nou je bedoeling? Hè? Dus je hebt dus 25 tekeningen heb je klaar. Je wilt er 100 maken, maar dat ga je niet halen. Nou, als de KLM natuurlijk met een flinke bom geld over de brug komt, dan kan ik zeggen, ik zet mijn andere werk on the backburner en ik ga volledig hier aan werken. En dan zou het eventueel nog kunnen lukken. Ja, want er ligt nu al aardig, want er liggen er 25, zou ik maar zeggen. Ja. Dus, Nou, het is de Koninklijke Luchtmacht, dus waarschijnlijk gaat het wel lukken de natuurlijk. Koninklijke Weg bewandelen ze. Ja, daarom. Even het vliegtuig aan de kant en dan gaan we eens even kijken hoe dat die techniek is van hoe dat je dat nou allemaal geschilderd hebt. Ja, je ziet hier op die tekeningen, zie je, het lijkt wel een foto, hè? Ja, Maar- dat dacht ik ook eerst. Ja, maar dat is het grootste deel met airbrush. Ik maak eerst een potloodtekening, hele fijne, dunne potloodlijnen. Dan gaat daar helemaal een film overheen, een plastic film. Daar kun je in snijden met een heel scherp mesje. Dan heb je een stukje rood, snij je dat stukje uit. Dan gaat hier de verf in. En op de andere eind van die slang, daar moet jij dan blazen. 2 bar ongeveer. Ik ga het niet doen, maar Dus ik zal- dus die verf en die lucht die mengen zich hier en het komt hier. Eigenlijk hetzelfde als een autospuiterij of zoals nu inderdaad gewoon vliegtuigen nog gespoten worden. Ja. Maar het aardige is dat je heel makkelijk kunt doseren. Dat is met die knop. Naar voren en naar achter is het doseren van de hoeveelheid verf en de druk. En er zijn natuurlijk heel veel technieken om ergens kleur op te brengen. Doe jij dit uit de hand en staat het object stil of is het andersom? Dat is het object. Nee, het object ligt op tafel gewoon vlak en je beweegt daar langzaam overheen en zo bouw je je kleur op. En daarom kun je ook bijvoorbeeld in die onderkanten van die vliegtuigen waar de schaduw valt, je kunt heel mooi schaduwen ermee maken. Vroeger werd het ook heel veel gebruikt in de fotografie. Toen er nog geen Photoshop was, werd hier de foto's mee geretoucheerd. En hoe zegt die techniek nog eens, die naam?
In het Engels is het een airbrush, maar het is gewoon een retouche-spuit in het Nederlands. Dus daar komt het retoucheren van foto's ook vandaan. Dat werd met hele penseeltjes niet meer gedaan. Ja. Eenvoudig. Nou, ik denk, waarschijnlijk gaat je droom wel uitkomen. Heb jij nog iets toe te voegen voor de kijkers, voordat ik afscheid neem? De boodschap? Nou, heb je al verteld, die passie voor retragement komt naar retragement, want dat is een Dat één. hartstikke mooi plekje natuurlijk. En de tweede, iedereen die contact heeft bij de KLM, Ja, gaat daarvoor? onmiddellijk bellen. Onmiddellijk bellen. Beste kijkers, hartelijk dank dat jullie weer gekeken hebben. En wie weet wat eruit voortkomt, retrangement, onthoud het goed. En natuurlijk de KLM, 100 jaar in 2019. Nou, hartelijk dank voor je tijd. En Graag gedaan. Ja. Dankjewel. Jan. was leuk. Heel